Lekker bezig hè mannen? Toppers! Hey toppers! Kijk jongens, dat zijn onze collega's. Die zijn ook druk bezig. En een waterput aan het maken. Waterput aan het maken. Waar zijn we Ruud? Waar zijn we nu? Hoe lang werk je hier nou? Singelgracht. Ruud, en hoe lang werk je hier nu al? Hoe lang werk jij al? Ja, jij zegt wel 25 jaar, maar je bent er tussenuit geweest. Te lang. Oh. Te lang. Ja, we werken al ruim 20 jaar hier al. Te lang. Je bent alleen maar net filmen, dus pak je zo'n schep net in je hand. Ja, ik wil eens even de mensen even wat laten zien. Mensen, ik heb liever dat je gewoon... Ja, jij hebt liever... Wel, kijk, zie je dat vliegtuig daar, hoog in de lucht? Ja, Ruud, daar zit ik straks ook in. Ja. Waar ga ik heen, Ruud? Thailand ga je. Thailand, lekker hoor. We zijn in de Westelijke Markt al. Met een speeltuin, draait een rolcontainer. Die hebben we er net even aangepakt. Laten we hem even leeglopen, want er zit alleen maar water in. Ah, gaat lekker. Ja, mooi man. Heel mooi. Zet hem anders even een beetje recht, Ruud, als het gaat. Hey, Rietje, ik ben trots op je. Ja, maar moet je even kijken, kom hier even kijken. Oh, prachtig. Moet je even kijken, mensen. Dat ken maar Ruudje wel, hè. Niks meer aan doen, zou ik ook zeggen, Ruud. Even het netje ook leeg gooien, Ruud. Rustig worden, zenuwachtig. Ja, niet zenuwachtig worden. Gewoon netje leeg. Kijk, een beetje plastic nog, een beetje rotzooi. Hatsai. En de melding is opgelost, Ruud. We zijn nu in Westbregen bezig. Tegenover de Kramer. Kramer Slaas. Tegenover. Klaar 40-45. Zijn we bezig. Ook weer weg, hè. Ga vandaag naar de Schinkelkade. Nou, we krijgen een. Even goed doen. We krijgen vandaag een opdracht: een boeienlijn weghalen. Boeienlijn? Boeienlijn, ja, boeien. Nou, een boeien. Waarvoor wacht die boeienlijn dan? Voor de zwemmers. Maar ja, we moeten hem weghalen. En Dennis van de Maan, die zit wel auto. Oh, je gaat het heel vooral van maken. Ja, die is heel. Ja, ja. We hebben gedrinken hoor. Klaar hem maar af. Ja, je hebt al. Je bent nog een beetje chagrijnig dan. Dit is van de baan, die komt met de auto er naartoe. En wij gaan hem loskoppelen. Heel langdradig dit, heel langdradig. Die jongen neemt die boeienlijn mee en die gaat hem schoonspuiten. Dat die mensen nou interesseren van mij met die boeien. Ja, dat is boeien joh. Nou mensen, je hoort het wel weer. Ze worden weggehaald. Vrolijke Rudy. Heel simpel. Ja. Doei doei. Doei, dag. Ja mensen, dit is dan de boeienlijn. Kijk, daar ligt hij al een beetje. Dennis heeft een zak gebracht. Dennis gaat bijhelpen. Kijk hem lachen. Eerst koffie. En Ruudje zit in de koffie. Die trekt zo meteen zijn vest aan, want die gaat op zijn buik leggen. Ja, een stukje beton. Nou, die gaat er ook weer in. Dennis gaat er weer afkoppelen. Altijd aankijken voor je eigen. Goed zo, Dennis. Ruudje laat hem zakken. Hey, Ruudje. En jongens? Ruud. Hey. Trots op die jongen. Ja, ja, ja. Trots? Ja. Zijn je wel aaien? Ja, ze zijn wel lekker bezig, jongens. Kijk. De balletjes binnenhalen. Wat doe jij? En Corrie is het varen en filmen. En het drijven. En aan drijven? En overdrijven, nou, Cor. Hij heeft zijn drijvers uit. We zitten nou op jou te wachten, slappen. Oh, hij zit op mij te wachten. Slappen? Wat nou slappen? Zet die boot dan maar zo vast. Hij gaat goed, Corrie. Hij gaat lekker. Moet daar serieus zijn. Nou, jij moet serieus zijn. Nou, zo is het. High five. We werken veilig. High five? Ja. Nee, ik werk liever niet. Doe maar ook het schinkel-eiland, ganse eiland. Is je al los, Ruud? Wat ben je aan het vloeken? Jawel. Je moet een beetje lief voor me wijzen. Ja, hard van bezig. Hey, Ruud. Waar zit Tino achter ons aan? Nee, dat is Jeffrey. Is dat Jeffrey? Kan hij daar ook nog wel varen? Ja. Allround. Is overal is het maar zit. Allround, vakman. Varen nu naar de goede haven. Dan gaan we die boeienlijnen lossen. Ja hoor, kijk, daar staat het wagentje van Waternet. Dennis. Dat staat al helemaal te wachten op ons. Waar zit Tino daar achter ons? En die Jeffrey. We zijn op de Lamersgracht. Dat staat Rudy, hè? Rudy gaat er een PVC-pijp uit halen, hè Ruud? Hij heeft hem hoor. Aardige pijp. Kijk hoe lang die is. Is hij
die te lang is, pak die meestal over. Je kaken, mensen. De paap is eruit. De paap is eruit. En de paap uit. Maar nou moet hij er nog in. Ja, dat komt goed. Hij is wel erg lang, Ruud. Langer dan de boot. Hoe gaan we dat aanpakken, Ruud? Hij ligt nu op de boot. Maar nu moeten we even kijken wat we gaan doen. Ja, mensen, kijk. Over de reling, netjes langs de boom. En dan kunnen we gemeente hem weghalen, want het is voor ons te lang. Laat hem al los, Ruud. Hai, Ruud. Ruudje. Ruudje. Mooi werk, man. Trots op je. We hebben de Papa Maarten gegeven. Wat heb je? De Papa Maarten. Oké, okay, jongen. Zijn we op de Lamelskracht? Onderhoud van de boot. Belangrijk. Schep net smeren. Neuswielen. Kraan smeren. Alles erop en eraan. Nou krijgen we waarschijnlijk een bekeuring omdat we hier niet mogen leggen. Hey Cor, we hebben daar een losse poliebootje van een meter of vier. Dat drijft los in de grachten. Ja. Kunnen jullie daar wat mee? Waarom? Ja, ik ken hem al mannen. Als jullie zeggen, hij moet mee. We gaan vandaag een... Even iets wat lossen. Ik zie iets straks. Ja, dan moet je niet zoveel vreten, man. Hé, hey, laatst even. We gaan naar de Halemerpoort. Wat gaan we doen? De Halemerpoort. Ja, maar aan de andere kant van de brug. Daar moet een bootje liggen. En dat bootje, dat gaan we... Ga jij eruit hazen? Ga je dat nou allemaal aan mij vertellen? Dat hebben jullie net aan ons verteld. Ja, maar ik moet toch eventjes voor de jongens hier ook, dat ze dat weten. Dat weet ik toch al lang. Jij weet het al lang weer. Hij weet het al weer lang. Nou jongens, hij weet het al lang. We gaan op... Ja, maar nou. Rudy, hij is nu het bootje eruit. Hey, Ruud. Moest je niet heel blijven? Hij is toch heel? Hij is toch heel? Ik hoor hem kraken, man. Een gaatje om te lezen. Oh, een gaatje om te lezen. Hij raakt ook lekker. Hij raakt heerlijk. Beetje spoelen. Niet te veel, want anders kraakt hij. Hij helemaal. Hij gaat de vuilbak in. De polyesterbak. Het is gewoon een bootje wat afgeschreven is. Er zit ook geen vignet op. Helemaal keurig, Rudy. Ben je trots op je, man? Bootje ligt erin, jongens. Daar zijn ze, hoor, jongens. Graag gedaan, Ries. Doei, doei, jongens. Doei, doei. Nou, dat bootje is eruit. Rudy gaat nou lekker een broodje ei voor me maken. Want we gaan dat bootje naar Noord brengen. En dan gaan we weer de wijk in. Wat blijft mijn broodje ei nou? Broodje ei? Als ik broodjes ei had, helemaal al in de horeca gegaan, pik. Nou, hey. Broodje ei met een beetje mayonaise, Ruud. Nee, ja, doe nou maar. Ja? Ik ben trots op je. We zijn in het Westerdok. Wat een troep. Nou, ik heb het even kijken. Kost verloren kade. Moet je even kijken, beetje. Wat een troep weer. We zijn voor de bubbel van hier. Beetje vuil. Kom weer weg. Kijk eens, Corrie, heb je een lekker broodje bal voor me gemaakt. Kijk eens even, jongen. Maar kijk hoe je zit te graaien. Ik moet toch gewoon een beetje gehakt erop doen, man. Als je maar wel voor mij een stukje zou blijven. Nee, toch? Maar dat is voor jou. Oké, dan is het goed. Nou mensen, we gaan zo meteen de Slotenplas op. En kijk, de regenboog. Dus wie weet vinden we vandaag die pot met goud. Hier liggen de lege beunbakken van ons. Daar zijn we Hoekenis. Nu gaan ze jongens binnenkort baggeren. Gaan die tak er even uithalen? Ja, maar dat is echt een beetje, dat is echt takkenwerk, hè? Takkenwerk. Dat is die kist met goud. Kijk jongens, jullie hebben de primeur. Ja. De man is aan het werk. De man is aan het werk. In plaats van aan het filmen. Misschien hebben ze wel iemand ingevroren. Maar is dat nou een ijskast of een koelkast? Stoppen, Ruud. Je lijkt nou een beetje op de enige Bobby en de rest. Oh, okay. Helemaal niks. Maar zoals ik het nu bekijk, weet je, op die maandagmorgen zijn wij de enigen die weer moeten werken, zie je? Helemaal niemand. Helemaal niemand. We gaan die bakken heen, Ruud. Deze gaat via de Heemsteden naar de Hoekeres. Hoekeres, daar gaan ze baggeren, hè. Raymond Muller, die staat daar op die hoek. Die geeft een beetje los. Ja, dat is een schaartenvoerder, hè. Stuurt hem de bocht door. En wij gaan rechtdoor, wij gaan de andere kant op. Wij gaan schoonmaken. Dit was een vlog van Rudy en Cor.